Everybody loves my baby, but my baby don't love nobody but me. Nobody but me. Ik ben Sietse Doornbos en ben 72 jaar. En mijn passie is Brigitte Bardot. Waarom Brigitte Bardot? Ja, ik voel het een mooie vrouw. En vroeger had ik van alles samen. Nou ja, en toen werd ik wat ouder. En toen kwam de belangstelling van de vrouw in. En toen denk ik van, nou, ik ga ook nog plaatsjes van Brigitte Bardot. En ik ga ook nog van de Beatles. En ik denk van, oh, dat vind ik wel mooi. In eerste instantie mooi frommeske. Maar Brigitte Bardot was natuurlijk wel een filmster. En daar is mij begonnen. En, nou, ze kwam uit Parijs, uit Frankrijk. En nou ja, vaak een opspraak kwam vanwege dat het nogal vrij beleerd weer. Ik kan zo volgen. Ik kan meerdere mappen, grotere mappen, lietse mappen. En er zitten, nou ja, je zit wel met een hele grote bij. Je t'aime, je t'aime. Oh oui, je t'aime. Moi non plus. Oh mon amour. Comme la vague. En dan kan er eentje die nog 2 keer zo groot. En wat vindt jouw vrouw ervan dat jouw zo'n vrouw hier oorlog in huis te hingen houden? Nou, we gaan elkaar leren kennen. Ik ken ze als Brigitte, als Rob de Nijs. Zij kent mij als Brigitte Bardot. We hebben verre landen gedaan. Ik ben Angela Doornbos, 68 jaar en ik verzamel vanaf 1980 alles over Rob de Nijs. Dat is ontstaan. Ik was in het westen van het land waar ik woonde. Kreeg ik na het werk een lift van een jonge man. En daar stond een nummer op van Rob de Nijs. Het werd zomer. Het leek al zomer, toch was het pas eind mei. En dat vond ik zo'n mooi nummer, dat ik eigenlijk daarna alles ben gaan verzamelen over Rob de Nijs. Die jonge man is niet mijn man geworden, maar het verzamelen was daarom wel even leuk. Alle babben, kom hier. Lekker stuk, malle meid, lekker bier van plezier. Lieve Angela en Sietse, veel geluk en voorspoed in jullie huwelijk en nog wat voor jullie verzameling. Liefs Rob de Nijs en Belinda. Regarde, Juliette. Qu'est-ce qu'elle fait dehors à ce temps-là? Hoe ga je hem ook gevonden? Op een verzamelaarsbeurs in Utrecht. Ik verzamel Rob de Nijs en degene die ik ontmoette, die verzamelt Brigitte Bardot. En hoe ging je dat? Weet je dat nog? Kun je dat vertellen? Ja, ik weet het nog wel. Ik stond bij een standhouder en vroeg of ze kaarten had van Rob de Nijs. En toen zei ze, dat heeft die meneer daar. En toen vroeg ik het aan die meneer. En die zei van, nou, ik heb het niet bij me. En zo ontstond een nader gesprek. Ja, nou volgens mij weer correct hoor zo, maar het is, ja, wij gaan elkaar daar voor het eerst zien en ja, we hier in het spul net binnenwandelen en we hebben het adres nu gewisseld. En, maar ja, zij is het komen. En is er genoeg ruimte in je huis voor 12 verzamelingen? Nou, dat gaat. Maar het is net, je kan net alles uitspreiden. Je moet er wel hier en daar wat in een kastje of in een lade of weet ik het wat. Of is net het waan. Maar als ik dan even zie naar hoe groot die poster van Brigitte Bardot Ja, is en hoe dit de foto van Rob de Nijs is. Ja, dat is wel zo. Maar ja, verschil moet er wel. Nee.